Nou, we zijn nu in ons skimaatje. Ja, ik heb prijs krijgen voor het mooiste toilet, dus hebben we dan een beetje mooi skinwerk. In stroomplakken er meer op en zo. We zijn daarnaast de stut een mooi uitpluizen en ja, een beetje oppoetsen. Er zit al aardig wat werk in. Ik ben meer gefocust op het voorbrengen. Ja, het skimmatchen is wel belangrijk natuurlijk, maar mijn broer die let echt op alle puntjes en alles met een mooi skin. Maar ja, voorbreng dat is meer wat mijn ding, zeg maar. Dat ik je anders aan uitwerken, dat ze mooi rennen. Ja, dat is gewoon heel leuk van eerst bij de vrije wild. Je kent nooit een touw haar of wat en dan krijg je een mooi maai krijgen. Nou rennen ze gewoon achter je oren en zo. Ja, wel leuk voor een hobby. Waarom had je nog verklaard? Nou ja, dit is eigenlijk het officiële tenue voor het keelt een wit helder. En ja, dat is een strik, een wit blouse of shirt en een witte broek en zo. En dat is gewoon zeg maar echt het tenue voor de keel om mooi te rennen. Dit is mijn 5e keuring. En wat vies ervan, zo'n keuring? Ja, wel mooi. Het is wel mooi, maar elke keer werd zien hoe het gaat. En dat, en dan wat de jury verzeidt hoe het keel skate is en wat er gebeurd is. En ja, dat is ook een mooi eerst dan was er al even verdiend is. Hij rent heel mooi, maar wij zullen aangeven zien wat dus de uitslag is, want ze worden net alleen in de keltje gekeurd, maar er wordt gekeurd op het beste toilet. En er wordt gekeurd op het beste voorbrengen van het keltje. Dus het doet aan het blikken dat hij het dus goed doet. Wat nog in de prijzen? Beste voorbreng. Aha! En wat hoort dat in? Nou, ik liet keel het mooiste zien. Dus ik liet hem mooi de koppel goed omheen. En ja. En hoe viel dat nou? Nou, mooi.